Rijkswaterstaat over de huidige waterstanden. Man zwaar gewond door bovenleiding Betuwelijn. En Zetten behoudt toch grote stadsbussen in het dorp. Het is je vast niet ontgaan, het waterpeil in de rivieren om ons heen stijgt de laatste dagen flink, mede door de vele regenval. Vorige week meldde Rijkswaterstaat nog aan RN7 dat we ons geen zorgen hoeven maken. Maar inmiddels hebben ze ook laten weten dat het water iets harder is gestegen dan ze destijds verwachten. Wat is momenteel de stand van zaken en wat kunnen we nog verwachten? Onze verslaggever Cheyenne is op locatie bij de Waal en de Linge. Bij rivier de Linge in onder meer Elst en Zetten staat het water ook hoog. Dit komt door de vele regenval de afgelopen tijd, waardoor de bodem van de polders het water niet meer kunnen opnemen en het water in de rivier de Linge stroomt. Mocht de rivier dreigen te overstromen, kan het altijd nog uitwijken naar de uiterwaarden. De waterstand van de Gelderse rivieren staan hoog op dit moment. Verwacht werd dat bij meetpunt Lobith het water zou stijgen naar 13 meter. Dit werd opgemaakt uit de 14-daagse voorspelling van Rijkswaterstaat. Maar uiteindelijk blijkt dat dit maar zou stijgen naar 12,5 meter. Via Lobith komt het water de Waal in. De Waal heeft op dit moment een stand van 9,66 meter boven NAP. En de verwachting is dat de komende 4 dagen dit nog iets zou gaan stijgen. De situatie rondom de Waal is normaal. En dit klinkt misschien gek omdat er toch delen van de Waalkade zijn die kunnen overstromen. Maar deze gebieden zoals de Kaai en de Uiterwaarden zijn hier wel speciaal voor gemaakt. We hebben niet te maken met hoogwater. Hoogwater, daar spreken we pas van als er bij Lobith 15 meter boven NAP is. Ja. We hebben te maken met, de afgelopen week te maken met het stijgend, snel stijgend water. Maar als je kijkt naar de waterstanden, die zijn nog steeds normaal van de tijd van het jaar. Het enige wat echt bijzonder is voor op dit moment is gewoon, of de afgelopen week, is dat de waterstand zo ongeveer 2 meter gestegen is. Ja, want vorige week zei Rijkswaterstaat dat de hoogte van het waterpunt 13 meter zou zijn. En het is toch minder uitgevallen. Hoe kan dat? Ja, wij geven 4 daagse verwachtingen. Die zijn redelijk nauwkeurig. Ja, dat is, en daarnaast geven wij 14-daagse voorspellingen. Eigenlijk net zoals dat ze bij het weer doen, voorspellingen vooruit. En hoe verder het vooruit is, hoe minder nauwkeurig natuurlijk de voorspelling is. Als je kijkt naar wat ik vorige week heb verteld, is dat het boven de 13 meter uit zou komen bij Lobith. Dat is dus niet zo. De verwachting is dat we morgen de 12,60 meter halen boven NAP bij Lobith. Dus waar de Rijn naar Nederland binnenkomt. Dus 40 centimeter verschil. Dus ja, dus dat is gewoon nog op dit moment gewoon nog helemaal geen probleem. Dus, ja, en wat zijn dan de gevolgen van deze waterstand? Ja, op zich wat je gewoon bij deze waterstanden gaat zien is dat er bepaalde lagere gelegen uiterwaarden die beginnen onder te lopen. Je ziet bijvoorbeeld in Nijmegen bij de Lindenberghaven, daar zijn bijvoorbeeld loopplanken en zo, die komen onder water te liggen. Ja, dat is eigenlijk normaal, dat gebeurt gewoon vaker, dus dat is niet uitzonderlijk. Zometeen in het RN7 Regio Nieuws, een kantoorruimte waar werkplezier hoog in het vaandel staat en ook flink wordt gedacht aan het milieu en goede doelen. Het nieuwe B11 en On The Rocks hebben zo'n kantoor, zometeen meer daarover. Een man is zondag zwaar gewond geraakt nadat hij vermoedelijk in aanraking is gekomen met de bovenleiding van de Betuwelijn en daarbij onder stroom is komen te staan. De man was door een vriend per auto naar een café in de buurt gebracht. Daar is vervolgens hulp ingeschakeld. Onder meer de politie en een traumahelikopter zijn naar het café gekomen. En het slachtoffer is met spoed overgebracht naar het ziekenhuis. Hoe de man in aanraking kon komen met de bovenleiding is nog onbekend. De politie doet onderzoek naar de toedracht van het ongeluk. De grote stadsbussen van Breng, die momenteel door het dorp Zetten rijden, blijven daar rijden. Uit een enquête van Zicht op Zetten blijkt dat een nipte meerderheid geen problemen heeft met de bussen. Tegenstanders van de bus, waaronder Zicht op Zetten zelf, vinden de bus gevaarlijk, te leeg en hij zou te hard rijden. Voorstanders zijn juist bang dat het openbaar vervoer uit Zetten verdwijnt, omdat bijvoorbeeld een kleinere buurtbus afhankelijk is van vrijwilligers. Zicht op Zetten bekijkt nu de opties tot een eventuele compromis. Nijmeegse basisschoolkinderen hoeven niet meer met een lege maag naar school.
De gemeente Nijmegen, Vicentius Vereniging Nijmegen en Bindkracht 10 geven een gratis gezond ontbijt in de vorm van een wekelijkse ontbijttas. De tassen zijn alleen bestemd voor kinderen van wie de ouders geen ontbijt kunnen betalen. Het project is in december gestart in onder meer Lindeholt, Dukenburg en Hatert. Kinderen uit de doelgroep uit andere Nijmeegse wijken kunnen vanaf dinsdag ook een tas krijgen. Mysteries of the Sea is het thema voor de 17e editie van Emporium. Het Wiegense Dancefestival, dat jaarlijks op de Berendonk wordt georganiseerd, vindt dit keer plaats op zaterdag 3 juni en biedt ruimte aan ruim 30.000 bezoekers. Over de line-up is nog niets bekendgemaakt. Eerdere jaren had Emporium onder meer thema's als Celebrations, The Zoo en Hollywood. In een pand aan de Roggeweg in Nijmegen opende afgelopen vrijdag het kantoor van B11 en On The Rocks. Naast een vooruitstrevend bedrijf waar werkgeluk hoog in het vaandel staat, dragen ze ook een steentje bij aan het milieu en maandelijkse goede doelen. We staan hier vanavond bij de opening van het kantoor van B11 en On The Rocks. En werkgeluk staat hier erg hoog in het vaandel. Maar ja, wat betekent dat precies? Dat gaan we zo even bezien. Hi Bas, we staan hier vandaag bij de opening van jullie kantoor. Kan je er iets over vertellen? Waarom is dit zo'n bijzonder kantoor? Nou, we zitten hier in het kantoor met On The Rocks en B11 samen. En waarom we denk ik samen zitten is omdat we werkgeluk allebei echt super hoog in het vaandel hebben staan. Dat doen we door tafeltennistafels hier. We hebben een eigen gym waar we sparen voor een goed doel. We hebben een Nintendo Switch, een dartboard, air hockey tafel. En het is toch een plek waar je 40 uur in de week bent. Dus het moet ook echt een plek zijn waar je met veel enthousiasme naartoe gaat. En ja, die passie die delen we allebei. Ja, dat. En met hoeveel mensen ben je hier dan op een dag? Als het kantoor vol zit, met de freelancers erbij, zitten we rond 18, 19 man. Ja, dat is wel gezellig. Dat past eigenlijk niet meer aan de lunchtafel, maar we doen ons best om het, erop te proppen. Ja. We staan hier nu in de gym van B11 en On The Rocks. En dit is Bram. Bram, kan je even wat over jezelf vertellen? Yes, dankjewel. Ik ben inderdaad mede-eigenaar van B11 en On The Rocks. En wij hebben op een gegeven moment de gym gebouwd omdat wij 1 fanatieke sporter zijn. Maar 2 ook, dat we graag willen dat alle collega's fit blijven. Want vitaliteit staat natuurlijk hoog, werkgeluk staat hoog. We hoorden dat er nog net iets meer was dan alleen fitness. Klopt, want wij hebben naast onze eigen collega's ook wat vrienden die komen sporten. Naast dat we zelf een potje hebben, vragen we aan onze vrienden die komen sporten om een kleine bijdrage. En daar sparen we eigenlijk voor een sponsoring voor eigenlijk mensen die niet kunnen sporten. En dat geven we dan om het kwartaal een nieuw goed doel. Ja, we staan hier nu met de ouders van Bram en ik vroeg me af, zijn jullie een beetje trots vanavond? Ja, super trots. Ja, geweldig. Ja. Ja, dat is knap wat hij heeft gedaan. Zeker in de tijd met corona, dat hij toch alle energie erin stopt om door te gaan. Hi Ritje, we staan hier nu in jullie kantoor en ik heb vernomen dat het best wel een duurzaam kantoor is. Hoe komt dat precies? Ja, absoluut. Ik denk dat wij zeker door moeten gaan met het duurzame verhaal natuurlijk. Ik denk als je nu achterblijft als ondernemer, dan is het niet op de goede weg. Wij zijn in principe nagenoeg CO2 neutraal. Dus we hebben zonnepanelen op het dak. Daarmee dekken we eigenlijk onze totale energiebehoefte hier. Rijden elektrisch en overal LED-verlichting. Dus wij zijn wel heel erg in het duurzame kader wel. Gisteren werd de Gelderse derby gespeeld in Arnhem tussen Vitesse en NEC. De wedstrijd werd vooral beïnvloed door Osama Tanane, de speler van NEC die in de 20e minuut rood zag voor een slaande beweging. NEC speelde dus een groot deel van de wedstrijd met 10 man. Toch hielden de Nijmegenaren stand tegen Vitesse en bleef het 0-0. En was NEC de morele winnaar. Ja, dat klopt. Ik denk als je lange tijd met 11 tegen 10 speelt in het Hol van de Leeuw en je speelt je derde wedstrijd in de week. Als ik dan zie hoe we gestreden hebben om uiteindelijk een punt te pakken en in de eerste helft om gewoon een goal te maken, zeg maar. Ja, dan mag je tevreden zijn en dan ben ik ook wel een beetje trots op ze. Ja, is dat dan het gevoel dat overheerst of toch een beetje een tikje de frustratie? Zo van ja, 11 tegen 11, waarschijnlijk met 3 punten naar huis kunnen gaan. Ja, maar alles en dat telt natuurlijk niet. Het moment is gebeurd en dan moeten we handelen naar 11 tegen 10. En dat hebben we denk ik uitstekend gedaan, want ik vond onze eerste helft met 11 tegen 10 ook de betere ploeg. Nou, de tweede helft wordt het wel meer tegenhouden. En dan wordt het ook lastiger om echt onderuit te voetballen. Sorry. Maar uiteindelijk hebben we dat denk ik goed gedaan en we hebben volgens mij weinig echte kansen weggegeven. Dus ja, uiteindelijk moet je dan met een punt genoegen nemen. Hoe heb jij het moment beleefd met Tanane in die situatie? Wat was er dan met jou, volgens jou aan de hand?
Ja, dat weet ik niet. Ik sta er 60 meter vandaan, moet ik eerlijk zeggen. Volgens mij was er een opstootje. En dan komt hij in een situatie dat Makkeli rood kan geven. Dat is niet slim. Volgens mij kreeg hij daarna zelf een behoorlijke kets ook nog. En uiteindelijk is er een rode kaart gevallen. En dat is kloten. Ja, je hebt ongetwijfeld met Oussama Tanane gesproken deze week. Hè? Je weet het sentiment. Je weet dat hij kan vlammen. De negatieve manier van het woord. Hoe kan het dan toch nog gebeuren? Heb je daar een verklaring voor? Nee. Ja, ik heb goed nieuws en ik heb slecht nieuws. Het slechte nieuws is dat we weer een kletsnatte dag achter de rug hebben. En het goede nieuws is dat het voorlopig ook de laatste dag was met dit weerbeeld. Tegelijkertijd gaan we wel met wat meer winterse neerslag te maken krijgen. Ja, morgen belooft een vrijwel droge dag te worden met ook de nodige zon. De dag start wel koud, zo rond het vriespunt. En dat brengt ook gelijk het risico met lokale gladheid met zich mee. Dus pas op morgenochtend. Uiteindelijk wordt het een graad of 4 overdag en staat er ook een matige westelijke wind. Ook woensdag zien we dit weerbeeld met in de nacht een graadje of 3 een vorst. Donderdag kunnen we wat meer neerslag verwachten met misschien lokaal wat natte sneeuw. Temperaturen stijgen niet verder dan een graad of 5. Tot zover het RN7 Regio Nieuws van vandaag. Nu op RN7 kun je kijken naar een niet eerder vertoonde aflevering van De Streken rondom Open Monumentendag. En wij zijn er morgen weer, dus graag tot dan!